mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Deze video gaan we weer vissen met doodaas, maar deze keer vanaf de kant. Vooraf wil ik wel gezegd hebben dat het heel belangrijk is dat je een onthaakmat meeneemt. Zeker voor vanaf de kant, want vis op de stenen, dat zien we gewoon niet zitten. Dus neem gewoon een fatsoenlijk onthaakmat mee en leg die vis daarin, dan kun je hem gewoon veilig onthaken. Ik heb de tang daarbij al standaard bij de mat liggen. Dus op het moment dat ik de vis in de mat heb, kan ik hem meteen een tang pakken en onthaken. Ik heb meetlint bij de hand, zodat we meteen op het meetlint kunnen liggen. En dan zo snel mogelijk die vis weer terug, dat ze in goede conditie weer terug gaan. Nou, zoals jullie weten gebruik ik een 3 meter hengel van Westin. 40 tot 130 gram. Dus ja, genoeg body om de aasjes weg te zetten zonder hem van de haak te gooien. Maar wel genoeg body om de haak te zetten. Nou, ik heb vandaag een lichte montage gemaakt van 20 gram dobber met 10 gram lood. Ik ga je meteen even laten zien hoe ik de voren erop hang. Ik pak een dreg. Vervolgens ga je naar de rugvin, haal je een paar schubbetjes weg. Je prikt vervolgens één dregpunt in de vis. En je drukt hem door. En de vis hangt vervolgens horizontaal in het water. Dit is echt heel belangrijk dat je de vis goed prikt, zodat hij mooi horizontaal in het water hangt. Want een goede aaspresentatie is heel erg belangrijk om die vis over streep te trekken. Nou, we gaan nu snel de aasvis op de plek gooien en kijken wat het gaat brengen. Dus let's go! Gewoon weer een leuk poldervisje. Hartstikke leuk, lekker op gewicht. Mooie actie. Dobbers die onderschieten. Maar helemaal fantastisch. Met de aanbeet onder de brug. Nou mensen, superleuke vis voor in de polder. Een kleine dode voren onder een bruggetje. Nou, helemaal te gek. Ik ga hem snel terugzetten. Kijken of we er nog meer kunnen vangen. Nou mensen, we zijn lekker een middagje aan het dode aas op snoek. Het is niet heel wild, maar we krijgen her en der toch wel wat actie. Twee keer een aanbeet, tik op de dobber. Laatste de aas is toch weer los. Ja, zeg maar, is dat nou de resturen dat ze voelen dat er weerstand is? Ja, dat laat ik in het midden. Gewoon lekker vissen. Ik vis nu bij een klein bruggetje. Dat is een doorstroom. En dat is van een redelijk groot water komt het af. En dan heb je een doorstroom naar een polder. Nou goed, dat trekt natuurlijk 's winters altijd vis doorheen. Zeker om die witvis die daar overwintert. Nou, onder de brug is het altijd goede schaalplaats. Dus daarom heb ik een hoop gevestigd op deze plek. We gaan het zien of dat er wat op gaat leveren. Nou, dit is zeg maar de smalle gang voor jullie. En daar komt die vis vanaf die kant. Daar komt die vis vandaan. Die trekt hier zeg maar door die smalle gang heen. Nou, dan heb ik nu een hengeltje daar ingegooid. Midden op de route eigenlijk.
Dus toch al de vis die dan je aasvis moet passeren. Nou, ik wil niet zeggen dat ze hem allemaal pakken, maar over het algemeen maak je wel goede kans. Nou, en ik heb hier onder de brug heb ik een hengel liggen. Nou, gewoon lekker onder het bruggetje. Dat kan ook altijd wel goed zijn. Dus we gaan zien of dat wat op gaat leveren. Ik heb er alle vertrouwen in. Nou, tijdens de visdag met dood aas vis ik eigenlijk altijd met twee hengels. En ja, ik krijg heel veel vragen van, joh, god, hoe diep vis je die hengels nou? Nou ja, goed, één hengel vis ik eigenlijk nou, een centimeter of 20, 30 boven de bodem. De andere hengel wil ik dan nog wel eens echt een stuk hoger vissen, dus zeg maar een half meter boven de bodem. Nou goed, dan kun je heel snel traceren waar die vis ligt. Als die vis actief is, dan kun je ze vaak wat hoger vangen. Maar zeker de dikkere, grote vissen liggen dan ook vaak wat dieper. Dus dan heb je veel meer kans om hem daar mooi te vangen. Of als ze niet zo actief zijn, heb je kans dat je dan toch hem over de streep kan trekken, omdat je hem dicht bij hem presenteert. Nou mensen, dat is er weer een. Gewoon leuke poldersnoekjes, geeft fantastisch sport. Duiken gruwelijk hard op de aasvissen. Nou, dommers die knallen onder. Nou, gewoon helemaal top. Gaan we even visje terugzetten, kijk. Ja. Nou, was iets sneller weg dan jullie gezien hebben. Maar goed, super actie. We gaan nog eventjes door tot het donker. Kijken of we nog wat bij kunnen vangen. En laten we het hopen. Nou mensen, dat was hem weer. Een middagje vissen met dood aas. Ik heb een uurtje of 3 à 4 gevist. En we hebben dus 12 vervangen. Geen grote. Allemaal tot en met 80 centimeter. Maar goed, al met al leuke actie gehad. Dus vond je het een leuke video? Doe even een blauw duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd op mijn YouTube kanaal? Doe het dan even. En laat een reactie achter in de video of onder de video als je dat wil. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Later!